ben mijn besten grootgebracht. En ja, een leven zonder besten denk ik dat dat van mij net wijlijn is. Je krijgt hulp voor de waarom, voor de liefde, maar ik voor de verzorging. Maar het dwaan en het omgaan met de besten is voor mij heel belangrijk. Maar waarom dan knieën? Ja, ik ben net een kaafje of een hamsterpersoon. Ik vind een knie het uitdrukking als ik aankom, dan steen ik alleen mooi van het rib. Ja, ze kan net praten, maar toch praten ze mij. Alle beesten hebben ook karakter. Dit is een knuffelbeest, een knuffelknie. Dus ik heel mooi beest van ben. En dat is datzelfde soort? Er komt een prote ben bij mij altijd. Ja, en vooral als er jonge knientjes binnen, hè, want dat is natuurlijk helemaal fantastisch. Maar knuffels zelf een soort? Ja, ik knuffel zelf ik. Dat jet erbij, of ik zet alle hakken niet op hem en dan staan ze mooi al te zien. Dus daarom zeg ik, het is een heel rustig ras. En wanneer je dit zou uit de hoorn? Of uit de hoorn, maar 34 knieën? Ja, uit de hoorn. Ja, ik ben dan heel lietse vakker uiteindelijk mijn oren vergeleken. Maar ik een hobbybloer zit ik altijd. Maar hier ben ik eigenlijk begonnen met mijn 15 jaar. En toen ben je op een show. Ja, en dan val je op een bepaald ras. En dan ga je die vakkers eens een keer bellen en heb je ook misschien een knietje van mij. En waarom ben je op je 15e man begonnen? Ik kon om gezondheidsreden kon ik net sporten. En ik ben een sporter van af 200% af net. Nou, daarna heb ik wel weer kunnen sporten, maar toen ben ik dus, op die besten hier, ben we hiermee begonnen. En dat heb ik samen eerst met mijn tweelingzuster Karen hier. Die is na de tijd wel weer stoppen en ik ben ermee teruggegaan. Je zit de reden Nieuw-Zeelander. Dat is een middenslag ras. Heel mooi vuur van reed van kleur en de zwarte reksen. En die hebben een hele mooie zachte fluwelen vacht. Hoe vaak doe je normaal aan keurings? 4 of 5 shows in het hier. Oh, je maakt zich weer? Ja, dan maak ik weegje. Want ze maken eigenlijk tussen de 3,5 kilo is het mooist voor hen. Nou, deze is een beetje lichter. Maar 3,3 eerder. Deze maar zich mooi stellen. Mooi stellen? Wat bedoel je? Dan maken ze mooi met de poortjes omheug in stingen en ze maken eigenlijk een beetje in de lucht zo, naar die tasje. Ze maken eigenlijk hun beetje showen. En dan proberen we eigenlijk dat als de keurmeester aan zijn eerkes komt, dat er automatisch omheug gaat. Maar deze vindt het altijd leuk aandacht te krijgen, dus die doet het automatisch wel. Dus dan train je hem eigenlijk op? Je traint hem, ja. Doe je hem eigenlijk een beetje onder het kapje en dan teel je hem een beetje omheug. En dat doe je als jongste van. Wees nou een beetje chagrijnig. Heeft je benen? Ik heb geen benen. Nee. Helaas niet, maar maar daarom komen er wel hulp voor de benen bij me om bij de besten te zien. Kom eens. Wat brengen de knieën? Nou, sowieso het show-element voor mij natuurlijk, hè, deze periode. Maar je bent heel ermee bezig. Van jongs af aan groei je mij de besten op. Jij krijgt hulp voor de waarom. Een beetje oor een hoen. Maar een knie heb ik uitdrukking en die heb ik een karakter. En de ene heeft wat meer, maar als de oren zou ik dan zeggen ze maar. Ja, alle jaren ben ze me even lief. Nou leeg. En nu hebben we de boeken. Oké. En hier Ja? Ja, is goed. Wij brengen eerst het spel even voor. Wij zijn dus ondergang met de bazaar van Esterberen. En dan brengen de mensen hier al hier spul. Nou, en dat proberen we dus te verkeerpen. Oké. En wat is dit voor plak dan? Of ben je dit hele huis aan het strippen? Nee, ja. Dit is in Esterberen. En dit huis hebben wij altijd voor uw beschikking als wij dus de bazaar doen. Dan pakken wij het eerst wat in. Nou, en dan gaat het naar het meerskar en daar verkeerpen we het morgen. En wat doe je met al dat geld wat je hem daarmee ophaalt? Het is nou voor de verlichting van het cirkel. En dit doe je hem elke keer? Ja, dat doen we elke keer. Ja.
Maar succes? Mooi succes, ja, echt geweldig nou. Ja, geweldig. Hoeveel yield hebben dan wel net ophalen in al die... Wat hier weer vorig jaar? Meer dan 6.000. Ja, meer dan 6.000. €6.000. 6.000 euro. Ja, en daarvoor hier was zo'n. Ja. Ik was zo'n hoor. Ja, geweldig. Dat is ook geweldig. En dat doe je in 1 dag. Dus je hebt op JM shirt er zo fantastisch uit omdat JM elke keer zo volle yield Ja. ophalen bij de bazaar. Ja, misschien wel, ja. Je komt de volgende lading op even ophalen. Dan komen we de volgende lading even ophalen. Je bent de hele dag in touw, hè? Ja, denk ik wel. Ik zit in de organisatie, maar ik ben in hier. Oh. Door de vrouw. Oh, wil je ook goed betalen dan? Ja, ik denk het net. Nee. Johien Camp en toch van die kijk ik wel even inzetten voor de bazaar. In opdracht van mijn vrouw. Ekkel. Ja, net oors. Dus wij zijn alweer secondanten. Hij je hem collectief al je maalje oproepen om jou het mij te helpen dan. Nou, die En van mooi. mij komt maar om, maar die, ja, er zijn wel inderdaad steltjes die de vrouw zit in de commissie en dan moet de molie vrijwillig verplicht worden. Had je dat sugar wat je dus morgen om mensen bij elkaar krijgen, zo'n werfgoed is helemaal onder hasjes daarvan. En het is gewoon een gezelligheidsaangelegenheid. En tegelijk dat het zeker rendabel is. A, krijgt alles weer een tweede plek. En B, dat het dus voor het kerk in algemeen doel is. Het hele dwarp bleef mij om dit aan succes te brengen. Ja. Oude mensen breiden sokken. Ik denk dat de oudste sokkenbreider oer in 90 is. Nou, en de jonge band, dus de clubben, die plukken appels en parren. Dat is altijd wel leent ik onder bezat. Wij doen het maar ook hoor.